Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers. De Curaçaose politie heeft op dit moment geen beschikking meer over politiemotoren. Dat meldt de Extra vandaag. Alle motoren zijn beschadigd. Het is nog maar de vraag of ze gerepareerd kunnen worden. De politie gebruikt de motoren meestal bij officiële gelegenheden, maar ook voor het bewaken van de openbare orde. Op dit moment kunnen de motoren echter niet meer gebruikt worden. Het is de vraag of de huidige regering geld heeft voor de aanschaf van nieuwe politiemotoren. De politie gaat hard optreden tegen openbare dronkenschap. Dat is gisteren bekendgemaakt. De laatste tijd is vaak te zien dat mensen in groepjes bij het strand of langs de openbare weg zitten, harde muziek draaien en te veel drinken. Dit zorgt voor overlast en de politie heeft aangekondigd dit harder te gaan aanpakken. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunico. Llama-nos centro de cliente na telefone 0800-035 de Jaluna para Jabierne voor die setor de mente te cu setor de noite para turno serviço nang of patrão cita. Se você traz cita para Chasabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para a visita cerca nós vai mais fácil. Sim, a Colectra su centro de cliente wordt klaar para servir na momento que está comendo a bo. Het aantal actieve coronabesmettingen op Curaçao stijgt licht, maar niet in de vorm die sommige mensen gevreesd hadden. Het gaat wel om 662 actieve besmettingen op dit moment op Curaçao. Veel mensen maken zich ook zorgen over het feit dat het aantal mensen dat is opgenomen in het ziekenhuis met een coronabesmetting aan het toenemen is. Het gaat nu om 7 personen, waarvan 4 op de intensive care liggen. Het ziekenhuis heeft laten weten dat bijna in alle gevallen het gaat om mensen die niet of niet volledig gevaccineerd zijn. Zorginstelling Bethesda stapt naar de rechter. De organisatie spant een zaak aan tegen de SVB. Volgens de directie wordt er onterecht gekort op subsidie voor Bethesda, maar de directeur van SVB, Philip Martens, zegt vandaag in de Extra dat dat niet waar is. Volgens hem weet Bethesda aan welke voorwaarden patiënten moeten voldoen, wil SVB hier subsidie voor geven. En toch worden er patiënten opgenomen die niet aan die voorwaarden voldoen en daarom geeft de SVB niet voor alle patiënten subsidie, aldus Philip Martens. Er was afgelopen woensdagochtend een grote brand bij het bedrijf Rodricon Transport. Verschillende vrachtwagens gingen volledig in vlammen op. De Extra meldt vandaag dat er wordt gesproken dat concurrenten afgunstig zijn op Rodricon. Die had namelijk onlangs een grote aanbesteding gewonnen. Het is nog niet bewezen, maar volgens de krant lijkt het erop dat de brand is aangestoken door jaloerse concurrenten. Leden van de politiedienst die de georganiseerde criminaliteit op Curaçao aanpakt, in samenwerking met enkele marechaussees, hebben gisteren 2 huisinvallen gedaan. Dat gebeurde op de Commandeursweg en de Punta Cardonweg. Daarbij werden 2 mannen gearresteerd die worden verdacht van drugshandel. Ook werden in de huizen verschillende mensen aangehouden die niet over de juiste verblijfspapieren beschikken.
Tahith Chong, een van de grootste Curaçaose voetbaltalenten, komt komend seizoen uit voor Birmingham City. Dat team komt uit in de tweede divisie van Engeland. Tahith Chong is in dienst van Manchester United, maar is de afgelopen periode al verhuurd aan Werder Bremen en Club Brugge en nu dus aan Birmingham City. Volgens Chong doet hij hiermee ervaring op en zijn uiteindelijke doel blijft om te spelen in het elftal van Manchester United. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.